Amelon heeft een nieuwe coalitie. De politieke partijen Amelon 82, het CDA en de VVD hebben gisteravond een akkoord bereikt. Daarom wordt er volop onderhandelen over het coalitieakkoord. Wild Bakema is verdroegen als wethouder voor Amelon 82. Voor het CDA is dat Nico Oud. De VVD moet nog een kandidaat aanwijzen. Reetrieder Sven Kramer is er vol op chin dat het EK Allround onpast wordt. Dat staat nu in de Telegraaf. Heeft de plan willen de lange afstanden uit de wedstrijd hellen en komt daar dan de 1000 meter bij. Bovendat we de 400 meter 2 keer rieden. Nevens Kramer is het geen EK Allround meer, maar een EK Supersprint. Hij zegt het EK dan ik net rieden. Kabelbedrijf Kabel Noord heeft daarom hier €1 miljoen winst maken. De omzet kwam uit op haast €10,5 miljoen. En dat is goed 6 ton hoger als een jaar eerder. Directeur Geelhoed van Kabel Noord denkt dat de winst van zijn bedrijf benamelijk te krijgen heeft maar een aanname van het tal totaalpakketten. Joen en vannacht opklarings, het is rustig waar en het wordt 13 graden. Morgen is nog geregeld zinnen, vanuit het westen neemt de bewolking daar, maar aan de eind van de middag in het watergebied kans op wat reën. Het is dan 20 graden.